Onderzoeksbureau Altenburg en Wieminga telt alle weken het tal insecten om te zien dat liepen meer fretten hebben op braaklissende stikken. De gazier in de grijden tussen Wiens en Oensjerk. Het idee is dat het benam voor de leep is. Dus dat het wat keler is en dat het wat meer betiert opwarmt en dat de insecten echt meer betiert binnen voor de leerpenpiekjes die nou in de veert rondrennen. Insecten worden in potjes meenaam voor verder onderzoek. We staan op een groot perceel en op hetzelfde perceel is ook nog gewoon gazelen. En daar hebben we dan ook een potvaltje staan. En dat kunnen we zo dan vergelijken. Om te zien of het nou echt wat uitmaakt of net. Ja. En ben je er nou meer insecten? Of is de timing van die insecten nou ook oors? Ben ze meer betiert of ben ze letter? En hoe lang, hoe de tijd ben er genoeg insecten voor de leerpenpiekjes? Braakstroken binnen net de oplossing, maar een aanvulling in het grijdenvogelbeheer. We hebben in 2018 als jongen van dat er echt op braakstroken in maïsloon, dat er de leerpenpiek net beter dienen. En we denken dat het een stukje warmte is, maar dan moet ik insecten wezen, moet eten wezen. Dus wij willen graag zien van hoe zit het dan correct. En daarom hebben we dit al hier opzetten. En ik denk dat het een hele mooie aanvulling is in het totaal. In plaats drassen, heegwetter en deze braakstroken, dat het echt helpen kan. Roofdieren binnen er vanzelfs ook. De stroken, hier alweer aardig groen groeit, zorgen voor meer veiligheid voor de vogels. Wij proberen met die braakstroken eigenlijk de predatiepreventie, de predatiekans, zo iets mogelijk te maken. En ja, het blijkt nou dus ook dat met die braakstroken liepen en skriesenstroken hinnebrieden. Wij toch, en dat het zo van ik wel ontoon, de afweer zijn predatoren groter is. Een peer vol woeksen liepen hebben we ook nog een GPS-stuurder kregen om te zien of ze wel op de braakstroken komen. Het tellen van insecten wordt nog een mannendien.